Ja, je hebt natuurlijk je wordt echt van een complete lockdown. Wat gaat er dan als eerste troje heen? Nou ja, als eerste kwam er wat erom heen dat ik dacht, verdorie, net weer natuurlijk. Maar als het zo is en we moeten onze schouders er met z'n allen onder zetten om dit virus de kop in te drukken, dan is dat zo. Maar ik denk dat wij hier in de praktijk de nodige voorzorgsmaatregelen nemen en voldoende afstand houden kennen. En dat we echt best wel een essentieel beroep hebben. Dat wij de mensen eigenlijk de mensen net zonder kennen. En dus om nou te zeggen van ja, wij hebben de contactberoepen, dat weet ik net echt. Ik denk dat wij meer bij de essentiële beroepen hebben, echt een medisch beroep. Ja, dat is heel wat schrikken natuurlijk. Dat heeft wel een beetje onkomst van het weekend, hè, waar we wat over praten zijn natuurlijk. Maar dat het echt zo lang wordt zo en dat het nou voort ingaan zo van allemaal, dat we echt wel schrikken inderdaad. Ja, voor ons allen ja. We zijn voort met de 25% begonnen. Dat doen we normaal tussen Christen en Noord en Nij. En die hebben we hier voort opstart en in de hoop dat we nog een paar dagen dwang kunnen. Maar we hebben nu in de rin van de dag dat het eigenlijk alleen de joert is. We hebben jong tot 8 uur iepen, zodat mensen al nog komen kunnen. En daarna gaan we online verder natuurlijk. Dan kun je nog steeds maar 25% keerpje op de hele collectie en dan de hele weekend nog. En daarna is je weer verder hoe we dan weer verder beginnen. Online kun je mensen zeker volgen blijven. Nou, de eerste gedachte wie dit kan het weer wijzen. Het is een jongetje januari. Dat is door verschrikkelijk lang. Ik hier wel dacht van dat juist kwam het ineens van die zelf wel dicht maken. Alleen nog zo lang, nee, dat wie een complete shock. Ja. We hadden de kozen om jong tot 8 uur hier te gaan. En vanaf 4 uur dat we 30% korting op het de hele Christussortiment. Alle kerststukjes 50% korting en al het sneegrien. Dus ja, we hopen toch zo nog wat spul kwijtreisje. Wat stel je voor je maat wordt dicht? Heeft dat dan grote consequenties voor je bedrijf? Ja, zeker. De tweede keer dicht had natuurlijk altijd consequenties. En het had sowieso consequenties, want mensen worden toch een beetje bang. En denken van, oké, er is een complete lockdown. Wij blowen thuis en wij gaan net naar de fysiotherapeut. Ik had de eerste aanmeldingen op zich al binnen. Mensen die zeggen van, nou, ik kom even net in december of tot heel januari. En dat is natuurlijk jammer, want de vorige keer merkten we echt dat mensen toch minder worden. Die ben slechter van worden. Die hebben echt die fysiotherapie wel nodig. Begrijpen jou het besluit? Lastig. Hier in Friesland, die als winkelier, die huis al 9 maanden hadden we zo'n alle maatregelen. Het is nog een compleet shock. Lastig. Want hoe groot is de skeer? We gaan natuurlijk een tuincentrum met planten. Al het sneegrien, alle kriestekken en de kamerplanten, de boeteplanten die in de kast staan, de bloembollen, alles kan aanvullen. Dus de skeer is heel groot, ja. Wel verder bij de webshopbestellingen natuurlijk, waar het personeel ook wat mij helpen kan daarin. Ik weet dat dat mogelijk is. Zo wij ze kennen bijvoorbeeld dat bij de winkels aanhellijk is. Dat maar we een uitziekje, zoals mij. De horeca mij dat ook. Dus misschien mij wij dat ook, zitten we te denken. Maar dat soort dingen maar we nog uitziekje. Maar sowieso online zelf verder gaan matten. En dat kunnen de winkels wel wat mij ondersteunen natuurlijk.